Een onbegrijpelijk lamlendig begin van Cambuur in de wedstrijd in Almere City. En dan weet je, dat wordt afstraft. En dat wordt ook afstraft. Hier is de corner van de linkerkant van Loen. Die komt uiteindelijk van de voeten van Benzabou. En die zit de bal in de hoeken. Vervangende keeper Pieter Bos komt er net bij. Een moeilijke bal, dat zeker. Maar dat maakt Stuit jongen nog? Ja, ik nog. En ja, volle meesting van mijn neus. Dus ja, ik moest wachten. Maar goed, hij is houdbaar en ik moet die bal gewoon hebben. En daar kunnen we net omheen draaien. Een reële opmerking van de keeper en dat hij er net lekker bij zit, dat zeg ik. Keeper Maus, hij koeit uiteindelijk net Spili. Dit is een stevige ingreep van Rogier Benschop op de Lietse van Wermerskerken. Had hij de voet te heeg, ja of nee? Even toch het stadion, er komt een penalty, maar die komt er net. Er komt wel een corner, die wordt inkopt door Steenvoorder. En daar is de voet van Emmanuel Mbende, die oren centrale verdediger. En hij weet de keeper van Almere City, Aguil Etimadi, te passeren. En dan is het toch weer gelijk. Dit is de kopbal van Steenvoorder, is net door de Lienewest. Maar het setje van Mbende is volwaande. En zo komt de 1-1 op het boord. De tweede helft begint Cambuur weer net goed. En weer profiteert Almere City via de rechterkant. De mooie voorzet van Hamouti komt voor de voeten van Steinmeijer. En die kunnen hem erin prikken. En weer rint Cambuur achter de feiten. Het is 2-1 voor Almere. En dan kun je wel een doenske fruit vieren. Jazeker, dat is goed instudeerd. En dan moet Cambuur wat van. Daar is de ingooi van Sambisa. De prachtige beweging van Molen. En de schitterende kopbal van André Tsiganic. Hij wint 6 minuten na de 2-1 voor Almere. Toch de liekmaker op het boer te krijgen. En het is een prachtig doelpunt. De ingooi, de prachtige beweging van Molen. De voorzet op maat. En de kopbal keurig over de keeper heen. En dat betekent dat het 2-2 is. En Cambuur op jacht in mogelijk meer. Want er komt nog hier mogelijkheid. Dit is hij voor André Tsiganic. Maar hij shut dat die bal van de lino aan helle wordt. Terug de centrale verdediger Mirani. En dus bleef het 2-2. Ja, als je kijkt dat denk ik de helft van de ploeg niet thuis geeft. En dan praat ik niet over dat je alles goed moet doen. Maar wel dat er kort op zitten en agressief spelen. Ja, wij laten ons zomaar een aantal keren voorbij lopen. En dan gaan we de duels in de strijd niet aan. En dat is wat zij denk ik heel goed deden. Waardoor zij duidelijk de bovenliggende partij waren.